Oh, het was echt leuk hè, in Turkije. Zeker, man. Konden we maar terug. Ja. Dat is echt fijn. Ja. Weten jullie eigenlijk nog wat we woensdag hebben gedaan? Ja, toen zijn we toch naar Izmir geweest. Ja, naar FS. Dat plaatje. Oh ja, met al die historische monumenten. Oh, dat Ja. was echt mooi. Ja. En daarna zijn we nog naar dat bergtopje geweest. Weet Ja. je nog? Oh ja, Een bergloopje. zullen we anders even de beelden terug bekijken? Ja, goed idee. Goed idee. Welkom bij Kiekertubbe. Vandaag zijn we in FS. En we gaan een kijkje nemen in de stad. Hi. Hey, how are you? I'm fine, and you? I'm great. Do you like it here? Yeah, of course. It's Have you very. been here before? No, it's my first time, and it's very historical place, I think. Is hoe je een hond naar je toe kan lokken in Turkije. Go! Dan zal de hond komen. Wijnproeven in Turkije. Ja, lekker. Do you like? Yes, it's fine. Can we have more? No, just joking.